klokje van 7 uur en dus... Er stond een eenzaam huisje ergens in een groot bos in een land hier ver vandaan. Dat is heel lang geleden, want nu is het huisje er niet meer en zelfs het bos is voor een groot gedeelte verdwenen, want de houthakkers hebben er veel bomen van omgehakt. In dat huisje woonde een kolenbrander. Eens op een avond, het was winter en bar koud, een dikke sneeuwlaag bedekte de grond. Eens op een avond dan zat de kolenbrander bij het knappende haardvuurtje, waarboven een keteltje zachtjes een liedje zong. Het was behagelijk in het kleine kamertje en het schijnsel van het haardvuur maakte het er erg gezellig. Het keteltje zong zijn liedje maar door en toen de kolenbrander er goed op lette, meende hij woorden te verstaan die uit de tuit kwamen tegelijk met de wazen. Hij luisterde daarom nog eens heel goed en ja hoor, daar verstond hij het nu heel duidelijk. Een zacht stemmetje zong een liedje. Het water bergt een grote schat. Als jij die eens gevonden had, dan was de arbeid niet zo zwaar en alles was veel vlugger klaar. Kom, denk goed na, mijn beste vriend. Misschien dat jij die schat dan vindt. Het deksel van de ketel begon te ratelen omdat het water kookte. De kolenbrander was erg verbaasd over hetgeen hij gehoord had en hij besloot de volgende dag naar de beek te gaan om daarin naar de schat te zoeken. Dat deed hij, maar al wat hij vond waren steentjes op de bodem van de beek. Ach, dacht hij, ik zal het me wel verbeeld hebben. Misschien was ik ingedommeld en droomde ik maar wat. Hij zette zich thuisgekomen opnieuw bij het vuur, waarboven het keteltje weer zijn lied zong. Opeens klonk het stemmetje weer en nu hoorde de kolenbrander. De deksel gaat van rikketikketik, er danst maar op en neer. Let nu goed op, want dit zeg ik nu voor de tweede keer. Het water bergt een grote schat, zie dat je die eens vindt. Want als je die te pakken had, dan was je rijk, mijn vriend. De kolenbrander begreep er niets van en dacht lang na. Er werd aan de deur geklopt en een oud man vroeg om onderdak. De kolenbrander was een goed man en schoof een stoel bij het vuur waarop de oude man plaatsnam. De kolenbrander vertelde hem wat hij gehoord had van die schat in het water en dat hij in de beek gezocht, maar niets gevonden had. De oude man dacht ernstig na en zei: sommige dingen moet je niet zo precies opvatten als ze gezegd worden. Misschien is de schat wel geen goud of zo, maar wat anders. Net had hij dat gezegd, of de deksel van de ketel begon weer te dansen. Ah, zei de oude man, ik weet het. Kijk eens, als het water kookt, dan komt er stoom. Die stoom doet de deksel dansen, dus ze heeft kracht. Als we nu die kracht goed weten te gebruiken, dan kunnen we er nuttig werk mee doen. De kolenbrander was zeer verrast. Daar had hij nog niet aan gedacht. Maar nu begreep hij de boodschap. Maar later heeft hij pas gezien dat het juist was wat hem toen in de schemer was gezegd. Want hij had niet stilgezeten, maar hard gewerkt. En waar eens een schamel huisje was, stond nu een grote fabriek, waarin de dikste bomen zonder moeite tot heel dunne planken gezaagd werden. Of het werkelijk gebeurd is, weet ik niet. Maar ik weet wel dat het waar is van die grote schat in het water. Kijk maar eens goed om je heen, dan zul je het ook wel zien. Maar nu niet meer, morgen. Want nu is het weer bedtijd, dus welterusten.